Beste mensen, welkom bij een kwad, maar ja, wel heel mooi college, denk ik, over een boeiend onderwerp. Iersbaan in de maaitijd, wat een poëtische titel. Als ik praat over landschap, elementen van het landschap, ja, dan heb ik het heel vaak over een citaat van de bekende dichteres Ida Gerhard. In haar eerste gedicht, in haar eerste bondel uit 1940, maakt zij een kuiertocht door Vlaanderen. Couplettenlang volgen we haar op haar tocht. En dan in één komt er een prachtige riegel. Het landschap staat in mij geschreven. Dat vind ik zo'n mooie riegel. En ik denk als dat ergens gildig is, dan is dat hier in Friesland en bij de Friezen. Het landschap, meesken, stiert in us skreun. Als je nou zoekt naar iersbanen en de iersbaan als landschapelijk element, dan kan je wel zeggen dat dat ik heel diep zit. Ik heb een prachtig gedicht van Boukje Witsma. Dat stiert ik in het boekje Iersbaan in de maaitijd bij de tentoonstelling. En ik wilde graag het eerste couplet even van voorlezen, om aan te gaan hoe dat landschap in us skreun stiert. Voor eeuwig iers, jet het gedicht van Boukje Witsma. Maaitijd al, de nieuwe iersbaan verzonken in het gas, het eget mankeliek als merkenvlagjes na het feest. Het wappert wat, meer is het net. Ek dit hier wie het wij wachtjen op wat komen zoe. Al keer op keer geen winter meer, geen redens uit het vet, lei iersbaanwetter, kolke kotsend in de veert waarom. Het is prachtig om hier te lezen hoe die iersbaan een rol speelt in uw onthoud, maar hoe die iersbaan herinneringen oproept. Eigenlijk is de iersbaan, als er geen iers meer leidt, het landschap van hopen, van verwachting, van nostalgie, van langsme. Dat is eigenlijk het bijzondere van iersbaan als landschapselement. Om dat te begrijpen, waarom die iersbaan zo diep in uw onthoud zit, het landschap staat in ons geschreven, maar we vieren waarom in het verliezen. Al honderden jaren lang zijn wij verneemd in Europa om het rederen. En ik heb daar een prachtig citaat van een man die hier in de Franse tijd om 1810 in Friesland werken. Dat wie de heer Gauthier. En ja, hij had er een apart haatsteek aanwijd over de schaatswedstrijden. En het is wel aardig om daar even wat van voor te lezen. Tijdens de winter, wanneer het ijs sterk is, waarderen de Friezen het gemak van het reizen per schaats zozeer dat zodra een kind de leeftijd heeft bereikt waarop de lichaamskrachten zich ontwikkelen, dat men hem dadelijk deze gevaarlijke ijzers aanbindt om hem zo vroeg mogelijk aan te leren er gebruik van te maken wanneer het seizoen dat vereist. Bij gevolg zijn de bewoners uiterst bedreven in de kunst van het schaatsen, al merkt men wel dat een man pas tussen zijn 20ste en 30ste levensjaar in deze vaardigheid optimaal presteert. En zo binnen er meer boetelanders die hier komen in de winter en het eerste wat haar opvalt is reetrieden. Dat zit heel diep. Maar daarmee hebben we nog geen iersbaan. Voor de skiernis van de iersbaan als element in uw landschap moeten we correct wat jaren verder, eind 19e eeuw, 1870, 1880, dan zie je eigenlijk overal in Nederland en in Europa het opkomen van sport. Denk ik aan het voetballen, dat soort sporten. Maar het reedrijden wie net alleen meer op de veert of op de mar, maar er kwamen iersclubs. De sport wilde organiseren, er kwam organiseren sport. En zo ontstonden er in Friesland een heel soort iersclubs die hun eigen iersbaan online. En ja, ik heb er even onderzoek naar gedaan. Het is ongelooflijk hoeveel iersbanen wij hier in Friesland hebben. In heel Nederland binnen er zo'n 800, maar de meeste liggen in Friesland en dan nog een stukje wat in Zuid-Holland. Maar Friesland, haast alle dorpen, hebben een iersbaan. En dan ik net een iersbaan van 10 of 20 jaar oud. Nee, een iersbaan van 100 jaar oud of 124 jaar oud. En ik heb eens even in uw bibliotheek gezien. En er zijn wel 20, 30 iersclubs die ik nog weer een boek maken hebben over de skiernis van de iersbaan en het iers. Wergen, Huzum, Jereveen, Kimswert, Watten, Akkerum, Jessem, Hielpen, Gouten, Burgum, Haas, Rottevallen, Bitgemoelen, Moenen, De Veenhoop, Aardige, Nierge, Reduzum. Nou, het ben maar een peer. Maar het jouwt aan
hoe diep die iersbaan en de herinnering aan het reetrieden in uw collectief onthoud zit en hoe we daarmee dwaanden binnen. Die iersbanen die zijn dus eigenlijk ontstaan sa eind 19e eeuw bij de opkomst van de organiseerde sport. En daar hebben we in Friesland een prachtig iersbaanlandschap aan oerhouden. En het bijzondere is dat de iersbaan natuurlijk een functie heeft, de moet op reetrieden worden. Maar die iersbaan is ook een heel belangrijk element worden in uw landschap. Ik had het iers er net meer is, iersbaan in een maaitijd. En als je s'avonds door Friesland rieden, dan zie je hoe die iersbanen eigenlijk alweer een heel autonoom karakter ontwikkelen hebben. Denk maar eens aan wat ik misschien wel de mooiste vind in die verlittenheid, de iersbaan van Nijelamer. Hele grote iersbaan in de vlakte. En dan ik nog dat accent van dat gebouw erbij. Dat wie net het oorspronkelijke iersbaangebouw, het is een gemaal. Maar nu jet het erbij. Het is een gebouw uit 1929, cubistisch, de stijl, Art Deco hast. En ja, dat jouwt zo'n geweldige sfeer daar. Dus een van de meest iconische plakken in het Friese landschap. Ik heb zelf een skoftje in Oude Bekeerp wennen. En dan ga ik op het Brommerke via Makkingen naar Squalle in Drachten. En dan kwam ik altijd langs een van de mooiste iersbanen die het, als er geen iers is, natuurgebied is. Dat is de iersbaan van Nije Bekeerp. En ja, wat is er mooier als die iersbanen die het ontstaan binnen op plakken waar de terpen aangroeven binnen. Tinkers on Wetsens bijvoorbeeld. Hè. Ik geloof dat die iersbaan in de Smouten hiet. Het is fantastisch hoe die iersbanen schenlitten wat er maar die terpen in de 19e eeuw bad is. En hoe ze nou het silhouet eigenlijk van die terpdwarpen accentueren. Dus overal kom je die iersbanen zien. Ze jouwen een heel apart karakter onder dwarpen. In Baard bijvoorbeeld is de iersbaan simmers het keertsveld. Als je zogt naar de oude iersbanen in Jereveen, die ben weer ontstaan in de oude petgatten van de vervenings daar, om Tjalbert te hinnen. Dus ja, die iersbanen die vertellen een heel soort over het landschap. Je kan die iersbanen eigenlijk lezen en dan zit er een stuk skiertnis van Friesland in. Silhouet, groene romte, together ik mij alle oren sportvelden. Op dit stuit binnen iersbanen in de Friese infrastructuur, in de Friese iepenbieren romte. Fantastische elementen en ik denk dat wij door onze tentoonstelling en door het boek daar weer op een nij de aandacht op vestigen gaan. Landschap natuurlijk, maar ik denk dat het belangrijkste is, de kracht van de iersbaan in de maaitier is toch dat het een lieu, zoals dat mooi in het Frans heet, een lieu de mémoire is. Een plak van herinnering, van onthoud. Wij keppelen onze herinneringen eraan. We wien daar met de vreugden van Squalle. Leefdes die bloeiden daarop. Dus het is een landschap, het is gewoon een ding, maar er hing het zafvolle omheen. Uw hele libben weerspiegelt hem soms in de iersbaan. En daarom wil ik dit kwarte college eindigen met een tweede couplet uit dat vers van Boukje Wietsma. Het eerste couplet waar ik mee begon, wie wat mankelijk. Maar met dit couplet show ik hoe heel sterk die iersbaan uw moed jouwt. Vertrouwen in de toekomst. En eigenlijk hield hij te hopen, het is eigenlijk een metafoor, dat het altijd weer beter worden zal. Diep bedobben in mijn onthoud spiegelt uw oude iersbaan. Onsletten op het boetenwetter. De droege skieperstront nog zichtbaar in het bobbeliers. Kjeld kroepte in het murg. Waar het riedekoer die riet soms wel een mannen lang. Op naar het zwin, de kromme grauw, de wierde mar.